Follow, follow the sun, and which way the wind blows, when this day is done. Set your intentions, dream with care. Tomorrow's a new day for everyone. A brand new moon and brand new sun. Of love. Breathe, breathe in the air. Cherish this moment, cherish this breath. Hello, darkness, tears the moon. Place. Many moons have risen and fallen long, long before you came. So which way is the wind blowing? What does your heart say? Of iedereen er was. We waren prachtig gedresseerd. Goedemorgen, juf Katrien. Ik stond tussen Bob en Marga, de rest kon ik niet zien. We waren allemaal doodgewoon, behalve Cynthia Roos. Het ging niet om haar gekke naam, maar om haar boterhammendoos. In onze trommel zat gewoon boterham met ei. Maar vroeg je het aan Cynthia, weet je wat ze dan zei? Ze zei: zeester met koffie en een mandarijn. Een boterkoek met confituur en een stukje marsepein. Onze ogen vielen open, we waren nog heel klein. Zeester met koffie. En meer moet dat niet zijn. Cynthia stond lachend een beetje verder in de rij.
Ze zei, ik heb het wel gezien, jij hebt een boom voor mij. Ik werd rood, ik stam, Cynthia, alsjeblieft. Ze keek achter mijn oren, want tot daar was ik verliefd. Zeesteen met koffie en een mandarijn. Een boterkoek met confituur en een stukje marsepein. Hersenen zijn als pudding die tussen je oren rijpt. Zeesteen met koffie, tot je dat begrijpt. Cynthia dat soms wou, ook wel iets romantisch, bijvoorbeeld man en vrouw. Mijn kleine broer beweerde dat hij priester was en hij heeft er ons in geluisterd. Hij verbond ons in de echt, maar toen zijn we verhuisd. Zeesteen met koffie en een mandarijn. We gingen weg uit de vol. Het lot kan gruwelijk zijn. Ik was een trouweloze hond, zoals dat wel eens gaat. Ik droom nog regelmatig dat haar pa mij op mijn bakje slaat. Zeesteen met koffie en een mandarijn. Een gebroken hart met confituur en meer moet dat niet zijn. Ik heb Cynthia nooit meer teruggezien, wat dakloos is en dood. Het is daarom dat ik principieel nooit meer in de vol kom. As Irish whiskey law. And we have a couple of pastors, as I explained, very important.